optocht van de Hommel trok vrijdag door de straten. Prins Kaya en prinses Elise gingen niet lopend, maar in een bakfiets. Na de optocht konden de kinderen genieten van verschillende optredens en zelfs prins Wout kwam even langs. Jullie hebben net de optocht gelopen. Nou ja, niet gelopen, jullie zitten in een bak. Hoe vonden jullie dat? Het was wel een beetje irritant, want we zaten heel krap op elkaar. Dus ja. Ja, ik vond het wel heel leuk dat iedereen kon kijken en zo, maar ik heb wel de hele tijd op mijn hurken moeten zitten en dat is niet fijn. Dus jullie hadden misschien liever gelopen? Ja, misschien wel, maar in eerste instantie hadden we 2 bakfietsen, maar de eentje was omgevallen. En hoe hebben jullie je afgelopen weken voorbereid op deze optocht en de carnaval? En we hebben vooral gewoon in de klas feestjes gevierd. We hebben in de klas zijn we gaan overleggen wat we wouden doen met de optocht. We hebben zelf ook dingen ervoor gemaakt. Dus. Ja. En wat hebben jullie allemaal gemaakt? We hebben posters voor de kinderen die niks worden. Of nou ja, die niks zijn geworden in het carnaval zelf, maar die wel gewoon verkleed gaan. We wouden eigenlijk op de steppen van de raad we bordjes doen, maar daar zijn we niet naartoe gekomen. Want het is wel uniek, want de raad gaat ook op steppen en de dansmarietjes zijn op rolschaatsen. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Nou, we moesten dus de kar voor de kinderoptocht gaan maken en toen zei mijn moeder zo van, ja, we moeten ook nog ideeën bedenken hoe jullie klas de schooloptocht gaat lopen. Dus toen moesten we wat ideeën bedenken en dat hebben we voor de klas neergelegd. En ja. En wat vinden jullie ervan dat jullie prins en prinses zijn van de Hommel? Ik vond het wel echt een eer, want ik had het eigenlijk helemaal niet verwacht. Ja, ik had het eigenlijk ook helemaal niet verwacht, maar ik ben wel blij dat ik het ben geworden. En ik denk gewoon dat we nog een leuk feestje dadelijk van kunnen maken. Ja, want wat gaan jullie dadelijk nog doen? We krijgen allemaal optredens van artiesten op het schoolplein. En zondag hebben we de kinderoptocht. Ook in de bakfiets? Nee, dan staan we op een kar. Dus dat is wel leuk. Ja, we staan op een kar en die hebben we dan zelf versierd. Vorige week woensdag. En doet de pillas op. In de drukke tent, met vrienden dicht bij je. Hier is het altijd feesten.